hele dag word je daar eigenlijk mee geconfronteerd. Ik noem Facebook nu als voorbeeld. Dat kun je weliswaar instellen, maar van elke status-update en van steeds meer ook advertenties krijg je piepjes en berichten. Je kunt dat op allerlei manieren uitzetten. Dat is niet in elk medium heel eenvoudig om dat te vinden, die instellingen. Dus mensen zijn wellicht moe van de manier waarop het contact hebben met een ander op dit moment invulling krijgt. Ik vind social media is heel belangrijk in deze, voor alles, ook tijdens onze studie, maar ook in het dagelijks leven. Iedereen maakt er gebruik van en ja, positief, maar ook negatief. Ja, ik ben niet zo'n social media iemand, want kan ik het ook een beetje rustig doen. En verder, ja, op mijn computer, daar heb ik Facebook op. Zeggen de meesten die dan ook raar rond of toen nog net een smartphone had? Nou, soms op zich wel, ja, maar nee, op zich, ze vinden het wel goed zo. Ik heb mijn telefoon wel altijd bij me en ja, daardoor ga je ook wel, je pakt hem er wel steeds bij en dan ga je toch even op Facebook kijken, Twitter en andere social media platforms. Als je er weer van wil, dan moet je gewoon op je telefoon aanblijven, vind ik. Dat, als je er weer van wist, dan moet je gewoon aan de kant lezen en dan is er misschien wat minder onzitten en dan heb je er een les van. De smartphone zal absoluut blijven, maar ik denk dat allerlei media en apps zich moeten realiseren dat de behoefte van mensen verandert. En dat we behoefte hebben aan een break, aan rust, aan privacy en aan kunnen kiezen wie onze berichten ontvangt. En ik denk dat daar vooral de toekomst in zit en dat dan de moeheid wellicht van de social media ook wel weer zal verdwijnen.